Hallo ballonvriendjes, vandaag maken we in een nieuwe videotutorial een boog en pijl. En dan kunnen we echt op jacht gaan. Goed, we gaan starten. Wat heb je nodig om een leuke boog en een pijl te maken? 4 ballonnen heb je hiervoor nodig. In deze tutorial ga ik gebruik maken van 2 oranje 260 ballonnen, een bruine 260 ballon en een zwarte 260 ballon. We starten met onze bruine 260 ballon. Deze gaan we bijna helemaal opblazen. We laten uiteraard nog een klein toepje over aan het einde. Knop je ballon dicht en maak hem soepel en zacht. We starten met een bubbel van ongeveer 2 vingertjes. Gevolgd door nog een bubbel, ongeveer even groot. Deze 2 bubbels draaien we samen. En onze overschot draaien we daar enkele keren doorheen. En dan krijg je een dubbele pinch twist. Dan gaan we onze ballon overplooien. En we zoeken ongeveer het midden. En in het midden gaan we onze ballon samen plooien. Nee, sorry, ik ben mis. Dus we hebben onze pinch twist. We hebben onze ballon. Plooi je ballon over naar het midden. Zoek het middelpunt. En dan gaan we hier verbinden in onze pinch twist. Eigenlijk heb ik het niet goed gedaan. Ik heb het niet goed gedaan, dus we gaan helemaal opnieuw beginnen. Dat is niet moeilijk. Dat is gemakkelijk. Het is een hobby. Maar het is niet zo simpel, hè. Nee. Moet af en toe ook op kunnen gebruiken, ook, hè. Met niet gedaan, hè. Kan ik er opnieuw beginnen, hè.